De vakcentrale C47 zal niet toestaan dat de regering 7 maanden voor de algemene, vrije en geheime verkiezingen gaat sollen met de belangen van werknemers. Het gaat dan om de kwestie van het privatiseren van verschillende staatsbedrijven. Dit standpunt nam de vakcentrale tijdens een persconferentie die op vrijdag 22 november is gehouden. Volgens Robbie Berenstein is het privatiseringsplan van de regering niet duidelijk. Hij vermoedt dat met de verkoop belangrijke staatsbedrijven in handen zullen komen van familie en vrienden. U ziet op de lijst een aantal bedrijven, instellingen. Die eigenlijk aan hebben stamoren. Althans, ze zijn niet meer actief. En ze komen voor bij bedrijven die instellingen die wantig geprivatiseerd moeten worden. Ze zijn niet actief. Ze zijn niet actief. Maar in verstand dat ze wel assets hebben. Gronden, opstallende. In geval van voor mijn sms, Tayabi. Maar ik kan het beter weten. Dit soort contracten over vrachtvervoer en toestemming. Dat je nog niet mag go. San Milay Dapi en dat soort dingen. Dus. Alleen materiële en immateriële assets, daar. Dus wat is de bedoeling om ze te verkopen? Want wie gaat kunnen kopen? Naar friends en family. Friends en family. Ja. 6-7 maanden voor de verkiezing. In de lijst van bedrijven komen essentiële ondernemingen voor, zoals banken, die worden beschouwd als eigendom van de Surinaamse samenleving. De vakcentrale is van mening dat het privatiseren van deze bedrijven verregaande gevolgen kan hebben voor de economische belangen van het land. Vooral als zaken niet op de juiste wijze worden aangepakt. Ook de belangen van de vakbeweging komen in deze in gevaar. Berenstein zegt dat het politiseren van deze staatsbedrijven ervoor heeft gezorgd dat de bedrijven slecht draaien. Men heeft nimmer meegenomen wat de oorzaken zijn. Wat de oorzaken zijn van de achteruitgang van die staatsbedrijven. U moet weten, en u heeft dat mogelijk zelf ervaren. Bedrijven, en de heer Dorke zei het zo net al, door de politisering zijn staatsbedrijven uitgehold. Uitgehold. Kijk wat bij Seal is gebeurd. En daarom zijn we bijzonder teleurgesteld in de manier waarop de bond daar is omgegaan. Met die hele privatiseringstoestand. Geen enkele eis niets. Ja. Met de regering doet dat niet. Ja, en dat is eigenlijk, daarom moeten wij alert zijn. Dat is eigenlijk de eerste die is geprivatiseerd. Want op geen enkel moment is met deze aspecten rekening gehouden. De vakcentrale wil met de regering in dialoog gaan met betrekking tot haar voornemen om enkele staatsbedrijven te privatiseren.